Ze is mijn voet in een noorslevenskwart. Hey, hallo. Hallo. Maak je eens even zien wat ik hier tref? Hey! Geiske, en wat hebben we hier voor lekkers? Rijkoek! Heerlijk. Yes! Hey, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ildo, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hey, Chickie. Hey, Wipke. Hoi. Goed, op de planning het volgende. Ik ga vast even wat kleren voor Jelke en Sake kleerlijn. Want als Sake uit Squallewijk komt, dan gaan we together met de band even naar de fotograaf. Even voor een pasfoto, voor het paspoort. Want wij gaan in januari naar Gran Canaria. En de matte band een paspoort haar. Sake zien is voor ons en Ildo had er net in. Dus ik zei, maar toch die pasfoto maar even meidje. Dus ik ga wat kleren daarlijn. Ik ga even mooi in de pronk. Daarna hebben we een jidjefeestje van Tess. Tess is het nichtje van Sake en Ildo. En die wordt 1 jaar, dus is ietsjes ouder, krijgt ietsjes ouder als Ildo. Dus denk even op visite. Ik haal even een cadeautje voor Tess. Zit er een heel leuk kaartje bij. Scatabout. En dan ga ik er Instagram. Leven Tess alweer 1 jaar van het lokweesje. Wij weesje die heel volle lok leefde en Soensta. Heel volle leers om Jelke, tante Chits, Sanke Thomas en Ildo maar. Nou ja, dus die. En hier zit zo'n kettingje en jarmbandje die het Ildo echt had. Ildo, let eens even zien hoe mooie ketting had je. Zo'n ketting. En dan had zij nog wat roze kraaltjes. En hetzelfde jarmbandje net als mij. Dus zij had dan een beetje die lichtroze en mij dat bruine. Toch krijgt wat oors. Jong gaat Jelke mijn zaken naar de bingo in het dorpshuis. En ik ga naar de Gouden Gurbus, naar de uitreiking van de Gouden Gurbus. Dus ik ben heel nieuwsgierig. We hebben sowieso een nominatie voor beste acteur, voor Dries. En ik ben benieuwd dat er verder nog meer komt. Dus jong naar de Gouden Gurbus. Daar kijk ik wel nog in. Moest in hem komen? Kom je eens even, ik snap het. En dan hier ik nog wat leuks op een matte van de week. En dat is de nieuwe kranten van Omroep Friesland, de Kom Verder kranten. Een tiertje waarom hij schenken dat ik together met Lida Dijkstra, de Bennenboekenambassadeur, op een foto kwam bij de Omroep. En dat wij een interview hier. En die is dus hier inkwam. Dus ik zal even met hem er terug in bladje. Maar dit is zo op scoort, heel handig. Maar ik doe mijn best. Nou, Epke natuurlijk. Tja, dat is haha. Nou ja, het stiert boppen. De ene schreeuwt boeken van ben. De oren maken het vlags van ben. Beide doen dat in het Fries. En beide ben een slucht op verhalen die ze graag delen willen. Hoe je Lida Dijkstra en shit snel kwastwerk. Nou ja, Fries jet er gewoon bij. Zij is het. Het Fries jet er gewoon bij. Nou ja, dus staan we dus in de kranten. Net voor komen Ildo maar de Boersema. Studeren. Ze is mijn voet in een noorslevenskwart. Ze wil denken, ik wil oorlog met. Ik wil oorlog met. Oh ja, tegelijk ben ik nog wasje omdraaien voor Jelke. Want Jelke gaat een nachtje met kameraden naar Twente. Een van zijn kameraden komt officieel uit Twente. Dan gaan ze daar 2 dagen in en een nachtje. Dus even wat kleren nog uitwasje te mij gaan wol. En dan gaat hij daarheen. Dus dat is gezellig. En wij gaan dus vrouwelijk zijn. De mems is maar gaan dan waarschijnlijk zat het nou naar Nienoord in Leek is dat net. Dat ik mij de bandjes mooi boetje een beetje. Ja, ik zou zeggen, vergeet net te abonneren jongens. Druk even op abonneren en even een like. Ik ben heel blij mee. Hey, en je kan ook de chill app downloaden van je tablet of telefoon. Volg je muziek. Hoi. Nou, de jeugd had de pronk. En we gaan op naar Burgen, want dat goed is weer op een pasfoto. Dat hoop je wel dan maar. We gaan net reserveerd of zo wat. Volgens Jelke hoeft het net. Dus ik hoop maar dat er geluk hebt. Ho liefie. Nou, zie je het leuk uit?
Want je ziet nou een heel skofte maar die foto in je paspoortzaken. Want van in die oude paspoort zit nog steeds de foto van een stoel baby weer. Dus Ja. zo oud is Ilda nou. Hilda wel gaan. Die kan Ilda wel, ja, zelfde dikke kop. Maar ik kan Hilda wel gaan, toch? Nee joh, iedereen met zijn eigen paspoort had, dan krijgt iedereen een eigen nummer. Dan maakt ze jou de foto en dan maakt je hem na je week met mij naar het gemeentehuis. Want dan maakt je mij, want ze maakt je niks zien. En dan gaan we een ID-kaart of een paspoort bestellen. Maar weet je wat, ik heb geen idee wat maar aan elkaar van zaken in, een paspoort. Ja, ik weet net dat het nodig is. Nou. Nederland. Volgens mij van Gran Canaria is gewoon een idee, denk ik. Ik heb wel een goed idee. Nou, zo is je pasfotoservice, jongens. Nou, maar is op zijn knietje zetten, zaken. Ik kom opzetten. Hilda was nou op die lied. Heel op een lietse knie. Ja, dat. Nee, klim maar eens op. Maar ik hier op zitten. Dat is mooi. Dan had ik hier aan op zitten. Maar die pas wel, oh nee, dat denk ik net. Daar is het zaken. Is hier een oude vrouw? Ja, dat ben je. Ah ja. Nou, maar we hebben hier dat ze tiert van je haar. Ja, zo hier. Ja, hier is het strak voor. Ja. Oh, maar is het vestje nog wordt een zaak of die gaan zoeken onder. Maar weer wat hier doen, hè? Zo. Stoere jas. Kom kijken. Keurig toch? Ja. Dat is je zaak, jongen. En dan Hilda. Ja, dat wordt wat een overhaling. Dit Een ingewikkeld verhaal. is in ieder geval van stuk. Best genau. Hey. Maar snap lijkt je, dus goed in. Dus, Ja, dat kunnen we wel. Reus. Oh, Is die eruit? Wat is dat? Nee. Oh shit. Ja, dat gebeurt wel. Wat zijn we hierheen zien? Hey. Hallo. Shit. hallo. Ilda, Ilda. Dat is men. Piep, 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 piep. Wat is dat? Nee, die is het. Ik ben wel even niet het beeld. Ik help net. Mami, kom, zullen we even op knie? We doen op knietjes zitten. Ja. Ja? Dit is hem. Dit Nou, is hem mooi. zeker weten. Ik vind het wel mooi zonder moedskolie ook jou. Ja. Oh, lekker een zoen appeltje of is het? Nou, heel zoen net denk ik. Hierbij, hierbij, Nee, hierbij. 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 Zaken en Ildo. Hoi. Wat schattig. Zaken mooi bordje. Dit is wel mooi slagen, toch? Toch maar zonder moedske, hè? Voelen we mooier, hè? Hoi, jij de Wem. Nou, wie gaan snijden saïdje? Dat Oh, het is tijd worden dan. die is Even. Much later. Hallo, moeder. Hallo. Hoi, Heid. Hoi jongen. Nou, het weer heel leuk bij het feestje. En Wat is er jongen zaken? ik moet Joen be doen. Een bingo doen. Dus Jelke gaat mijn zaken te bingoen. En met Chibbe post op, toch? Ja. Ook. En ik ga met mijn heid en mem en nog een paar mensen naar de Gouden Gurbus. We zien dan prijs van haar zaken, maar het is een toneelstuk 2. Hey, nou, ik zit in de auto met heid en mem, als van ouds. Bij heid en mem achter in de wijn. Krijg wat. We zijn onderwijs naar oud. We gaan zo de prijsuitreiking van de Gouden Gurbus in het provinciehuis. Je hebt iets wie dit altijd de hele ploeg mee. Ziet in een grote sale. Dit hier is het alleen wat oors en mij een beperkt aantal hinnen. Dus we gaan met een liedsploegje hinnen en de rest krijgt het van u de link zodat ze de livestream volgen kunnen. En ik ben heel nieuwsgierig. We hebben één nominatie. Dat is voor de mannelijke hoofdrol.
van Dries. Dus die weten we en een aantal prijzen weten we nog net. Dus ja, we zullen het beleven. Provinciehuis. Wij gaan naar binnen en ik weet net dat ik er binnen film je mij. Anders breng je hem naar je oor in op de hichte en anders dan misschien tussentrouw het beelden altijd wel mij. Dus wij gaan. Maak je hem eens even zien wat ik hier tref. Hey! Geiske, en wat hebben we hier voor lekkers? Orejekoek. Heerlijk. Yes. Wat ben je bovenkant, hè? Ja, en dan Ja. nog drinken, thee. Even drinken. Fris. Lekker. Wij hebben het goed. Wij hebben het goed, wij nemen het er even van. We zijn in het provinciehuis, het gaat zo los. Combinaties. Dries Visser. Verschillende vooral in Twa. En heel knap schakelwerk daartussen. Echt verschillende personages en types stelt zijn. Vlot van vlot en hip tot oud en stokdoof. En vooral de Rolles Kastelein, die heel uitzoekend. Wij zullen zat de gastreis rollen in zijn kroeg. En de winnaar is... Stel aan. Maar dan nou, waar het om gaat, waar houden de mensen van Friesland van keersen? En dat is uiteindelijk het hier beloftsspul uit Groningen-Huizenbudden, lek. Nou jongens, we gaan weer op naar huis. We won nomineren, helaas net boen. Maar van mij ben zowel Dries als Antje bij de toppers. Dus ik ben sowieso grutsk. Ja, we gaan heel leuke jongen, gewoon weer leuke organiseren, ondanks alle maatregelen. Ik ga een zeer slag Jonne en die jongen. Kan je van de midje even meenemen naar de pasfoto van Ildo en Zaak, echt super cute. En van de Jonne dus mij naar het provinciehuis. Hey, ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtoon heeft en via het net het chillen te downloaden van je tablet of telefoon. Ik zal achter mijn huis met hem of met mijn hoest te rennen. On night vlog. Hey ho!